Op deze reinige dag binnen we in Belsum. En waar binnen we? Ja, we zijn in de tomatenkwekerij bij Kai. We were in love with the sun. Nou, dan knip je hem zo dicht mogelijk bij de plant. Knip je hem af. Als je een beetje goed ontwikkeld bent, hoe volle moeten we dan doen ongeveer hiervan? Nou, zo'n 10 kilo in een kratje. Ja. En dan zo'n beetje 40, 50 per uur zou je moeten kunnen. Kratjes. Ja. In 1 uur. Ja. Dus is maar 21 minuten per krat. Ja. Dan moeten we even wat hudden. Ja. Dit is kijk wat voor die Johanna. Een lekker poepskeppen bedoeld. Ja, daar hou ik van, toch? Sorry, maar ik ga er nou net binnen niet staan, ja? When I spent the summer on you.